What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag, natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. Vooral voor deze week zijn er bepaalde sneakers die uit gaan komen die echt wel exclusief zijn. Especially for end of the year exclusivity en zo. I mean, it is straight fire. I mean, vorige week, 2 weken geleden, 3 weken geleden waren allemaal sneakers uitgekomen. Of er zaten sneakers tussen die echt wel exclusief waren. En deze week is no different. So let's get right into it. Before I kind of freeze to death here in mijn ziekheid en dat soort gekkigheid. But let's get right into it. De weekly wind-up van week 50. 50. 50. De Jordan 1 Low Travis Scott Black Phantom moet deze week uitkomen. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat een Travis Scott Jordan 1 Low is of een Travis Scott anything, because everybody knows when a Travis Scott sneaker is coming out. Most of Travis Scott sneakers, they flip to oblivion. I mean, boven de 800, 900, 1000 euro. Sommige boven de 1500 euro. Als je die SB Dunk Low van Travis ook ziet. Die gaat ook nog bijna richting de 2000 euro. I mean, het zijn gekke bedragen voor die Travis Scott sneakers. Waardoor deze Black Phantom is gonna be no different. De resale voor deze sneaker before release is al ridiculous. Maar dan after release gaat het nog steeds naar mijn idee boven de 1000 euro beëindigen. Ook al dat het even tipt onder de 1000 euro. When it's all said and done, it's gonna be far above the 1000 euro's gewoon. Qua resale, hè. En dan moet je denken, dit is een retail van 160 euro. So die investment is real. We hebben natuurlijk de Cactus Jack en de Travis Scott branding op de sneaker. Maar wat we ook nieuw hebben bij deze sneaker, wat niet bij die andere sneakers, dus bij die andere Jordan 1 Lows of bij die andere Travis Scott sneakers erbij was, is dat er een bij is als logo bij een van de 2 achterkanten van de sneaker. Dus deze bij als logo, als het goed is, moet het iets te maken hebben met een van zijn kinderen, Stormy. Dus hij heeft een hele assortiment van verschillende logo's en verschillende representations that he likes to put on his sneakers. En deze was nu voor Stormy. Maar voor de rest, die sneaker is dus helemaal zwart met de suède en nubuck gecombineerd op de sneaker. En dan heb je ook nog witte stiksels. Natuurlijk is het een hele uitgebreide doos. Dus die doos is ook helemaal zwart met de Nike branding ook helemaal zwart gelakt. En dan heb je ook nog een sleeve met allemaal verschillende logootjes op dus de sleeve that are representative of Nike, Jordan en Travis Scott. Je krijgt nog zelfs 2 extra veters erbij. Whether you want the sneaker or not, het is sowieso verstandig dat you try for it. I mean, op de sneaker app, op de verschillende raffles waar je je nog even kan inschrijven. Als je deze filmpje aan het kijken bent, nog voor die release, dan zeg ik tegen jou van, no, try every single spot to get this sneaker. Even if you don't want it for the on-toe. Because the investment hier is gewoon ridiculous. In 2003 was er een SB Dunk Low eBay. Ze hadden een charity auction hadden ze gedaan, maar they only sold literally 1 pair of the sneaker. And they sold it for $30,000. After they sold this pair, all the andere samples die ze nog hadden, they destroyed it. They literally took a saw and sawed it different pieces so that it couldn't be sold anymore. The one person that actually bought the sneaker remained a mystery for weet ik veel hoe lang. Het is pas laatst dat we erachter zijn gekomen, was Sandy Bodek.
En Sandy Bodecker is a very influential person in Nike en in SB. Dus volgens mij is dit ook nog een klein beetje een ode aan hem om deze sneaker weer te re-releasen. Nu in 2022 bijna. 19 jaar, bijna 20 jaar vet. Now, the reason that this SB Dunk Low zo in stukken is because they wanted to make it look that they actually got one of the samples of the SB Dunk Low eBay and they put it back together, waardoor het er nu zo uitziet. Dope idee. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, ik heb die sneaker ook in hand gehad. Persoonlijk vind ik die sneaker niet zo dope. I'm gonna keep it real. Ik vind het idee dope, ik vind het verhaal erachter dope. Hoe ze eraan zijn gekomen vind ik dope. Wat er met de eerste eBay sneaker of met de eerste eBay SB Dunk is gebeurd. En how they sold it en everything erop en eraan vind ik dope. Alleen die sneakers zelf, with those translucent of doorzichtige panels die er doorheen zijn. Ik snap het idee erachter, but the sneaker itself vind ik wel ietsjes minder, als ik heel eerlijk moet zijn. Houd niet weg dat als je nu gaat kijken naar de resale voor deze sneaker, it's ridiculous. Als je gaat kijken naar how many people are gonna be trying for this sneaker, het gaat ook ridiculous zijn. Ik denk nog zelfs dat it's gonna go in de same richting als dus die Travis Scott Jordan 1. Met die soort van hype. I mean, this is more like a cult hype dan gewoon een oppervlakkig hype. I mean, you have to know about the eBay sneaker, its origins, to know why the sneaker is like this now. Om te denken van, jawel man, deze eBay sneaker was maar één van 20 jaar geleden. En nu komt het in een soort van een exclusieve general release of zo. Dus ik snap dat mensen gaan zeggen van, wat? I need to get a chance to get this sneaker now. Met het hele verhaal eromheen en zo. And there's probably people that like the sneaker as is. Even if you don't know that the sneaker was sawed down gewoon to like pieces and then brought back together. There are people that like the sneaker as is. I'm not one of them. Maar je snapt wel dat ik wel voor die sneaker ga proberen. Because again, the resale is ridiculous. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 50, week 50, week 50. En ik ben erg benieuwd if from these two sneakers of wij iets binnen kunnen krijgen. En ik ben ook benieuwd of jullie iets binnen kunnen krijgen van deze twee sneakers. Because these sneakers are hype and they have resale value. Maar dus dat. Let's go right into the recap van week 49. Want daar was er ook nog een interessante sneaker die uit was gekomen. En die moet ik gewoon ook aankaarten. Dus let's get right into it. De recap van week 49, 49. Let's gizzy. De Jordan 11 Cherry, oftewel de Jordan 11 Varsity Red, was verleden week uitgekomen. And just like all the other Jordan 11s that came out in December 10th or 11 or 12, over the last 5 years, this Jordan 11 Cherry sold out. They all sell out. Ik moet wel eerlijk zeggen dat deze Jordan 11 Cherry, it didn't sell out immediately. Het was eerder de grotere maten die als eerste uitverkocht werden. En dan met mate de tijd, wat was het nou? Misschien een dag of 2 of zo, zijn die kleinere maten ook langzamerhand ook allemaal de deur uitgegaan. Nou, als we gaan kijken naar de retail van deze sneaker, hier in Europa was die €200. In Amerika was die misschien $225 of zo, maar voor ons was die €200. En als we gaan kijken naar de resale voor deze sneaker, de maten, de grotere maten, die gaan eerder richting de €300. Bij die kleinere maten aankomt, dan kom je dan onder een 260, onder een 250. De sneaker was sowieso dope. Ik moet ook nog eerlijk zeggen, I did not go for this Jordan 11 Cherry. Waarom niet? Because there were other sneakers before and after the Jordan 11 die ik ook heel graag wil hebben. Ik moet wel eerlijk zeggen, van al die andere sneakers die ik wil hebben, I got only the DJ Khaled. En dat was ook nog met resale en dat soort gekkigheid. Maar deze Jordan 11 Cherry,
dacht ik van oké, ik heb die Jubilees al, ik heb de Breads al, ik zou echt heel graag de Concords willen. En let's not get started of what's gonna happen next year in dezezelfde tijdperk, dus in de December 9, 10, 11 en 12. I mean, if they release the Gammas again, or if they release the Space Jams again, I mean, ik ben daar. Ik heb niks tegen dus de Jordan 11 Cherry. I mean, the Varsity Red with White was sowieso een dope sneaker. But I mean, the Gammas and the Space Jams, and these are iconic colorways. Vooral die Gammas, I missed out on the Gammas, man. I missed out on the Gammas. So if they happen to come up next year or over 2 jaar, ik ben daar. Ik ben echt daar. Ik had ook nog die Cool Grays gemist. Dat vind ik wel een beetje jammer, want die Cool Gray was echt wel ook nog een dope sneaker. Maar if they come out with one of the other iconic Jordan 11's in the next 2-3 years, ben ik echt wel daar. Waardoor ik het ergens een klein beetje jammer vind dat ik niet voor die cherries ben gegaan. Because there were so many other hype releases in die tijdperk. Dus in deze maand en zo waren echt veel hype releases. En er moet er nog eentje uitkomen. I mean, let's be serious. Maar dus dat. De Jordan 11 Cherry was verleden week uitgekomen. Your boy did not go for it. Waardoor ik daar wel een beetje salty op ben. Maar there is no love lost with the sneaker. En hoe ik het zeg, het is gewoon on to the next one voor mij. Because if next year the Gammas come out or anything in die richting come out, ik ben daar 130%. Ik was daar. Okay. I missed the Cool Grays last year as well. But 2 years ago, I did get the Jubilees. And 3 years ago, I did get the Breads. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 50, 50, 50 en natuurlijk de recapje van week 49, 49, 49. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten en vooral over de eBay dunk that got sawed into pieces and now they're bringing it back after 20 years, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen, want YouTube doet nog niet zo moeilijk met de algoritme van de subscription button en dat soort gekkigheid. Maar die notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuw filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Elke keer weer, en vooral nu dat we richting einde van het jaar komen. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.